die komt erin, ik ren voorop. En dan rennen we rond door de zaal achter de statenleden langs en dan deze kant er weer uit. Ben van de basiskwallen makken loerdfluitjend een slag door de seel. Dat er in het dorp een soort belangstelling is voor het project, mij duidelijk wezen. Want de seel ziet vol. Ja, dat is echt heel mooi om te zien. Dit is eigenlijk politiek op zijn mooist. Er is natuurlijk wel eens een hoop kritiek op politiek. En dan zitten we in Ljouwt in zo'n glazen huis of een kokon. Maar nu komen we echt in het gebied waar het eigenlijk om gaat. En dat is wel heel mooi om te zien. Wij vragen u het kind met het badwater niet weg te gooien. Ons en de toekomstige generaties niet in de kou te laten staan. Want Holwert Onzeest het vaai. Deputaire Steerten sjuggen te volle oranje stoplichten. Bijgelijks hoe de financiering van het project en het beheer en onderhoud. Wat doen we nou? Het voordeel van de twijfel aan of bij twijfel net inhouden? En het moet duidelijk wezen dat het college gekozen had om bij twijfel net in te houden. Er wienen justerjoen 12 insprekers. Jonken kritische loeden, benamen van de LTO, wie er vooral volle stiepen van de plan. Zo sjucht het bedrijfsleven kansen in het sliek dat vrijkomt. Dat vang je op, dan heb je het en dan kun je het laten drogen en dan kun je er wat mee doen. Eigenlijk zo eenvoudig is het. Dus als je een stroomgat maakt en daar slip in opvangt voor doelstellingen, nou zoals wat wij dan vooral zien, dijkversterkingen. Maar het zou echt nu zonde zijn om er nu mee op te houden. Wij zouden het afschuwelijk vinden. Het dorp begint een heel soort mis, maar de omjouwing ook. En ik denk sowieso voor de jeugd, voor de toekomst. Nou ja, ik denk toch wel een heel groot toekomstbeeld voor u als jeugd. En ik denk dat Holwert het nul zou volbracht. Hè? Ik bedoel, de huizen in Holwert zijn alweer opgekocht. De mensen hebben weer een doel en een plan. Is het dan nog wel nodig, Holwert Onzee? Ja, zeker wel. Want nu is de economie zoals het nou is. Hè? Maar we weten dat het weer verhoren zal. En als het sjost op langere termijn, dan komt de krimp weer om als niks was. Dus we moeten wel wat. Of de Steerten dat doet 3 weken extra sjuggen is nog maar de vraag. Een meerderheid hing het onder oren af van het CDA en de ChristenUnie. Beide partijen hebben haar een standpunt nog net bepaald. Nee, daar zijn wij als fractie volop mee bezig. En we nemen dat gewoon echt heel serieus. Dus wij zijn aankomende weekend een hoop op paard geweest. En we proberen daar een zo zuiver mogelijke afweging in te maken.